Dit is Bart's Classic Track, anders dan normaal. Want vandaag hebben wij publiek erbij, dames en heren. Hoe leuk is dat? De basis is hetzelfde. Een heleboel schuifjes waar we laagje voor laagje een liedje kunnen ontleden. En vandaag is dat een waanzinnige classic. Deze. Het leven gaat voorbij. Er is zo weinig tijd. Dus leef want jij bent vrij. Ik breek hem nu af, maar we gaan er meer van luisteren. Ik zit hier samen met de producer die de plaat heeft geproduceerd, John van de Ven. En de schrijvers die het liedje hebben gecomponeerd. Dat zijn Aart en Geert-Jan. Welkom. Ik ben heel benieuwd, van het liedje, voor iedereen is het interpretabel. Iedereen snapt dit. Als je kinderen hebt, zeker nadat je kinderen hebt gekregen, wordt het liedje ineens heel anders. Daar kan ik zelf over meepraten. Daarvoor voel je er minder bij. Maar ineens heb je zelf kinderen en dan voel je hem heel erg. Maar voor welk kind is dit nou precies geschreven? Wie hadden jullie in gedachten toen jullie het liedje maakten? Inspiratie voor dit lied, dat is mijn zoon Danny. En die is even oud als Melvin. Melvin, de eerste zoon. Ja. Dus dat is een toevalligheid geweest. Maar ja, die is de inspiratie geweest. En de kreet, kleine jongen en het leven gaat voor mij. Gaat voorbij. Die hadden we liggen. En wij gingen altijd disciplinair componeren. Dus wat is dat? Nou, eens in de week dan werden de laadjes leeggekeerd. Die hebben we nog liggen. Noten erbij, ja. En dan gingen we dat gewoon schrijven. Cassette recordertje in het midden. Aart zat tegenover me met zijn gitaartje. En ik had aan de linkerkant had ik een cassettedek. En zo'n stapel met drumloops. Allemaal diverse tempo. Ja. Ik heb de opname zitten beluisteren. En wat een power zit er in de zang van Hazes. Hoe hard zong hij in de studio? Hij zong ontzettend hard. En ik had, toen het liedje ging opnemen, dacht ik, ik ga het echt hoog maken. Dat je maar net bij kan, dus hij moet ontzettend power zitten om erbij te kunnen. Ja, en het geeft ook meer emotie dan, toch? Ja, tot hij naderhand in het land ging optreden. En dan als het dan op het eind van zijn serie stond, dan was die stem niet meer helemaal. Ja. Kon je er niet meer bij. Nee, dat was net te hoog. Dus kreeg de schuld natuurlijk. Ja. Oké, okay. En begreep ik dat zijn koptelefoon even hard stond als hij zelf zong? Ik heb een keer in het studio, hij had iets gezongen, zei Dreet, er moet een tweede stem bij. Ja. Dus hij zong wat en ja, normaal kan hij dat fantastisch. Het lukte niet. Ik zeg, nou, ik heb iets in mijn hoofd. Zal ik het even voorzingen? Ik ben wel geen zanger, maar goed. Ja, zegt hij, doe maar. Dus ik zet die koptelefoon op, die band wordt gestart. En twee weken doof geweest. Ja. Zo hard stond dat. Maar omdat die band zo hard stond, moest hij ook zo hard zingen. Ja. Daar kwam denk ik ook wel die power vandaan. Ja, we gaan hem zo meteen losluisteren. Ik moet zeggen, ik heb dit proberen voor te bereiden, dit item. En daar kreeg ik enorm veel kippenvel. Daar komen we zo. Maar laten we beginnen bij het begin. Het liedje is dus geschreven. De tekst is er. Je koudt erop. Je komt steeds verder. Was er een bepaald moment dat je ineens dacht, wow, dat je kippenvel voelt en denkt, wat is dit voor bijzonder liedje? Of kwam dat echt veel later pas? Was dat niet bij het schrijfproces? Ja. Ja, sowieso hebben we natuurlijk een voortraject. En als je het al helemaal niks vindt, dan begin je er niet eens aan. Nee. Dus we wisten wel dat het iets magisch was. Maar hoe krijg je die twee stukken goed aan elkaar? Ja. En dat is blijven puzzelen. En een paar zinnetjes hadden we al. En daarna weer een beetje met de ander. Nee, toch niet goed. En we namen altijd een pre-demo eerst op. Dus dat wil zeggen, wat we met z'n tweetjes deden, een cassettetje. En dat nummer lieten we dan even liggen. En dan drie dagen later gingen we luisteren. En dan kom je er meestal wel achter van wat duurt dat intro lang, van dit nummer. En we wilden het wel korter maken, maar verwoestte het totaal weer. Ja, ja. Nou, met die demo komen ze dan bij jou aan. Uiteindelijk zijn jullie begonnen met de opnames. Dan zijn jullie het als bandje gaan inspelen. Ik zet nu, misschien kan je dat van boven mooi zien met de camera, de drums, de bas, de piano en de akoestische gitaar aan. Dat zijn voor mij ook de instrumenten die als eerste werden ingespeeld. Je hoort dan ook echt gewoon letterlijk een beetje spelen. Maar dit is helemaal live gespeeld met muzikanten. Ja, dit is live gespeeld. En toen kwam er een laag bij, die ik was heel benieuwd naar. Dat zijn wat strijkers, wat andere instrumenten.
Er zitten zit een hobo in, wat blazers. Maar die zijn allemaal ingespeeld vanuit een synthesizer. Dus ja, dat ik was heel benieuwd, was er iets met een budget? Dat het gewoon lastig was? Dat had toen zeker wel met een budget te maken. Want we hebben aardig wat albums opgenomen met echte strijkers en zo. Maar op een gegeven moment, ja, je kon zoveel, er kwamen samples. En synthesizers, werd er wel gezegd van, kun je dat niet uit de doos halen? Want dat is goedkoper. Ja. Dus morgens kon ik geen hobo spelen, s'avonds kon ik dat wel. Ja. Zo met één vinger zo, ja. En dat klinkt dan zo. Dat zijn... Heb jij op een keyboard gespeeld? Echte violist hoort hem natuurlijk gelijk. Ja, dat het geen echte viool is. Maar... het bijzondere is wel dat als je het hoort in het totaal, dan valt het niet zo heel erg op. Dit leven gaat voorbij. Zo weinig tijd, dus leef want jij bent vrij. Maar doe het wel verstandig, maar te winnen. Ik zie René Kars met een hele grote grijns kijken. Mooi is het, hè? Ja, het is leuk om te horen. Ja. Elke opname gaat zo, zegt hij. Het is een galmpje erop en mooi. En is het al heel snel wat. Ik heb het gisteren ter voorbereiding gedaan. Ik heb alle galmen uitgezet. Er zit heel veel galmen op dit liedje. Alle galmen uitgezet, alle instrumenten uit. Alleen een akoestische gitaar en de zang van André. En probeer, nou ja, doe dus nou eens je ogen dicht van mijn part. Maar het lijkt echt op dat moment alsof hij pal naast je staat. We beginnen met de akoestische gitaar. Twee rondjes. En dan begint hij te zingen. André Hazes, zoals je waarschijnlijk nog nooit hebt gehoord. Kleine jongen, je bent op deze wereld, dus zal je moeten vechten, net als ik. Ik kan het weten, het leven is niet makkelijk, er is tegenspoed op ieder ogenblik. Kleine jongen, er zijn veel goede mensen, maar slechte zijn er ook, helaas die zwaar. Je moet maar denken, dat jij straks gaat beseffen, dat eerlijk het langste duurt, geloof me maar. Dit leven gaat voorbij, er is zo weinig tijd, dus leef want jij bent vrij. Maar doe het wel verstandig, maak de mensen blij. Dan zul je echt gelukkig zijn. Want het leven is zo kort. Veel dingen worden anders als je ouder wordt. Je speelt nu nog met blokken, maar dat duurt niet lang. Het is jammer. Maar je blijft niet klein. Kleine jongen. Dat is toch fantastisch. Echt even alsof je spond. Ik ben eigenlijk wel benieuwd. Erik Scherder zit nog in de zaal. Ik ben heel benieuwd. We weten dat het... Ja, goed, dit raakt mijn hart heel erg. Ja. Ja, ik vind het geweldig. En we weten dat het de hersenschors dus gelijk ingaat. Hoe gaat de vertaling naar het kippenvel? Er is een gebied aan de zijkant van je brein. Dat heet de insula, eiland. Het zit onder je schors en het is toch schors. Dat is heel bijzonder. Okay. En daar, dat is een gebied wat betrokken is bij de meest diepste emoties. Dus denk aan topvreugde, maar ook diep verdriet. Maar ook, diep geluk als je dit hoort. Maar ook alles wat hierbij voelt, hè? Omdat hij er niet meer is en dat hij een fantastische zanger was en dat hij dit ook zingt qua teksten. Het is aan alle kanten klopt dit en daar krijg je kippenvel van, want die insula vertaalt ook het gevoel uit je lichaam vandaan. Dus natte ogen, kippenvel, al dat soort autonome reacties komen deels uit die insula vandaan. Ja, maar ik wil even de rest van de zaal weten, want het was zo ontzettend, het is heel droog gezongen, ja. Maar je voelt, het is niet eens voor mij echt Hazes op zijn mooist.
maar het wel op zijn echt. Nou, daar moet ik iets over vertellen. Wat heel belangrijk is om te vertellen, is dat, dat kun jij waarschijnlijk wel bevestigen, de zang werd vaak gewoon een aantal keer opnieuw gedaan. Zij zong het liedje, een stuk of 7, 8 keer, en dan werden de beste stukken eruit gekozen. En dat kwam op de plaat. Wat je nu hebt gehoord, dat is het moment dat de opname werd gestart en Hazes het hele liedje van voor naar achter heeft ingezongen. Dus dit is niet zoals artiesten tegenwoordig werken met... Meestal, ja. Toch? En die met opnieuw opzingen en dan 5 keer op het plekje. Wat mij ook heel bijzonder vindt. Ja, ik vind het gewoon, hij schreeuwt het bijna. Ja. Of hij, het is een soort, noem je dat een testimonial? Hou er wel rekening mee natuurlijk. Hij zingt hier nu niet met akoestische gitaar. Hij wil over een band heen komen, dus daarom zingt hij ook harder. Hè, in dit geval. Ja. Ja, maar het is wel bijzonder. Het komt wel uit. Het is André die inderdaad naast je staat en dichterbij kan bijna niet. Nee. Ja. Dus, voor wie is het ook heel bijzonder? Nou, ik vraag het Rachel ook even. Wat hoor jij dan? Dat hoor je ook niet elke dag. Nee, ik heb het natuurlijk vaak al gehoord in de studio. In de huiskamer, maar, ja. Het is inderdaad wat gezegd wordt, dat hij naast je staat. Ja. Ja. En hoe is dat nu dan? Ja, het blijft altijd bijzonder. Ja. Nou, ik laat je lekker weer even met rust. Want dan kan het even weer inzakken. Ja, jeetje. Dus, je had het maar verteld, maar het is wel heftig. Ja, maar er zit enorm veel soul en blues in zijn stem, valt mij op. Is hem. Hij is natuurlijk blues en top. Ja. Ja. Want het kenmerk daarvan is dat geen enkele take hetzelfde is. Bij de meeste bluesartiesten die zingen het gewoon zoals het liedje op dat moment voelt. Hoe ging dat bij playback dan, als die op een podium stond? Hij kon niet playbacken, sorry. Nee, absoluut niet. Dat was een ramp. Dan zong je het dan elke keer. Dan zou ik gewoon nooit 2 keer hetzelfde zingen. Nee, dus je zag zijn lippen wat anders doen. Van volle toer op los geroeven. Hij zit er gewoon helemaal naast. Omdat hij gewoon een hele andere timeline hield, omdat het op dat moment het liedje anders voelde. Ja. Dat kwam echt gewoon recht uit zijn hart. Ja. Ja. Mooi is dat. Waar zijn jullie het meest trots op? Dit liedje, dat vind ik heel apart. Het heeft 17 gehaald in de top 40 toenertijd. Dus het was niet eens de top 10 hit, geen top 3 hit, geen nummer 1 hit. Er zijn nog 15 andere Hazes hits, heb ik nagezocht, die een grotere hit werden dan deze. En uiteindelijk staat hij nu hoog in de top 2000, die ik ieder jaar mag presenteren. En op nummer 1 in de Sterren NL Nederlandstalige top 1000. Hoe kan dat? Dobbelsteen. Eens valt hij op 6. Enig idee? Nee, ik weet het niet. Maar ja, er is nog zo'n liedje, De Vlieger. Heel Nederland kent de tekst van De Vlieger. Dat is ook nooit een hit geweest. Nee. Iedereen kent het. Ja. Ja. Heeft het er misschien iets mee te maken dat je... op het moment dat je singles koopt, als je jong bent... kijk, dan voel je dit misschien nog niet zo. Weet je, als ik kind ben, voelde ik ook niks bij Stef Bos papa. Dat je dus ouder wordt, kinderen krijgt... en het liedje meer gaat waarderen, maar dan geen singles meer koopt. En... de Erik manier, dat je het heel lang en heel vaak moet horen... En dan gaat het ineens steeds meer betekenen. Ja. Dus misschien, dit moet je misschien wel 10 jaar horen. En dan denk je ineens, oh ja, nou is het wel een erg kleine jongen geworden. Ja. Dus ja. Ja, het mooie was, André heeft dit gezongen. Kwam er discussie. Ja. Moet er geen koor bij? Oh. Want bijna op al zijn liedjes staat koor. Hij vond dat ook mooi. Oh, je bedoelt echt die vrouwenkoor? Ja, vrouwenkoor, backing vocals. Ja. Ja, ik heb gezegd, ja, André... jij vult die band zo. Het zou zonde zijn. Nergens voor nodig. Een van de weinige keren dat hij luisterde. Kijk eens. Heb ik het goed begrepen dat er een tijdje twijfel is geweest... of het liedje uitgebracht moest worden? Of het, Ja, maar goed. Ja, nou, we hadden de demo klaar. En, want er moest een nieuw album voor André komen. Dat nummer natuurlijk moest dan eerst worden opgenomen. Demo opgenomen. Die hebben we laten horen bij EMI. En we kwamen 3 dagen later en we lopen daar dat zaaltje af van de afspraak met Michael Petersen, geloof ik. Ja. En de mensen staan allemaal op en die gaan hier allemaal staan klappen. En wat is dit? Dat hadden we nog nooit meegemaakt. Dus die wisten al, ja, dit wordt de nieuwe single. En dat wordt de titel van het nieuwe album. En dus dat was eigenlijk in die A&R-vergadering al besloten. Van, dit wordt worden. Ja. Ja. Dus vanuit muzikaal oogpunt was dat zo. Ik begreep dat het inderdaad meer misschien mogelijk een privé oogpunt was. Omdat het natuurlijk zo persoonlijk was. En je dat de rest van je leven dat liedje zingt, dat gaat over... Ja, hij moest dus een liedje zingen over zijn zoon. Het was dan Melvin. Ja. Nou, dat was denk ik in de periode dat het met zijn huwelijk volgens mij al niet meer zo goed ging, zijn tweede huwelijk. Dus het was wel privé. Ja, dus hij had er volgens mij wel moeite mee om te zingen. Ja. Maar ja, toen hij het eenmaal gezongen had, was hij weer de king. En dan wordt dan afgedraaid met de speakers op 10. Het harde bestaat niet. Nee. Hoe was hij in de studio? Was hij iemand die heel erg meeging in het proces? Die wilde weten, halverwege het liedje, waar staat het? Of was het echt gewoon, maak het af, nodig me uit en ik zing het in?
Hij kwam niet in de studio als ze de band opnamen. Hij kwam zien. Ja. En hoe ging dat? Neem ons mee naar dat moment. We hadden een raampje bij de studio en dan konden we op het parkeerterrein kijken. En we waren er altijd eerder dan André. En op de manier zoals hij aankwam lopen, wisten we eigenlijk al wel, dit wordt een topavond of we zullen wel morgen verder moeten. Want hij kwam ook wel eens, hij heeft er zelf ook nooit een geheim van gemaakt, uit de Plashoeven. En dan waren er toch een paar van die... Klein borreltje. Ja, groene blikjes of zo naar binnen gekomen. Ja. Maar als hij in topvorm was, ja, dat was kippenvel, de vouwen uit de broek. Ja? Ja. Echt keihard zingen. Ja. Keihard. En ja, hij moest van vaker. Kon ook zo genieten van zichzelf, dat als hij gezongen had, dan moest hij toch ook even naar het toilet. Of nou, waarschijnlijk moest hij even dat of zo. Wilde hij dan niet laten zien. Oké, okay. Oh, gewoon die emotie kwam er niet op dat moment. Ja. Wauw. Hoe trots zijn jullie op dit liedje? Ja, heel trots. Heel trots. Dus onze gouden medaille. Daar doe je het voor, hè? Zo ja. Is dit ook de mooiste song van Hazes die jullie geschreven hebben? Ja. En waarom dan? Omdat wij wel. Ja. Waar komt dat door? Mij is natuurlijk de verbinding met mijn eigen zoon Danny heel dichtbij. Maar dat hele complete traject en de puzzels. En Erwin heeft heel veel bijgedragen aan de tekst completeren. Dus Erwin uit jullie band, toch? Ja. Gitarist, ja. Maar dit is zo'n mooi geslaagd product dit. We hebben natuurlijk heel veel voor André geschreven. Beetje verliefd, dat is koud zonder jou. Diep in mijn hart, ik ben zo eenzaam zonder jou. De nacht is mijn leven. En die andere 32 die nu even niet naar boven komen. Maar we hadden wel een klik. Ja, dat geloof ik. Het mooie was wel dat... We maakten demo's en die stuurden ze op naar de maatschappij. Maar hun hadden een zanger, Kees, geloof ik. Die had hetzelfde bereik als André. Mm-hmm. Dus je kon gelijk horen van... Wat de bedoeling was. Wat de bedoeling was, ja. En als André dat straks gaat zingen, dan gaat dat ongeveer zo klinken. Oh, in de hoogte waren in de laagte. Ze maakten fantastische demo's. Dat was bijna kant-en-klaar. Wow. De stem van André is mooier in de laagte... Dat is zijn kwaliteit. Hij is laag en hoog. Ja. Briljant. Dus dat is voor heel veel mensen moeilijk om het nummer na te zingen. En even laten wat ik dan heel bijzonder vond, is dat André was niet alleen zanger. Hij declameerde ook. Wat betekent dat? Ja, hij droeg het ook voor je. Geloofde hem ook. Ja, de teksten. Dat is een grote kracht. Ja. Ik zit even te kijken. Ik luister even naar zijn zang. Dan laten we dat dan eventjes luisteren. Dat hij zo laag mooi zong en uiteindelijk dan de hoogte in kon. Je moet maar denken. Zo relatief laag. Dat jij straks gaat beseffen dat eerlijkheid langs de duurt. Geloof me maar. De hoogte in. Dit leven gaat voorbij. Er is zo weinig tijd. Dus leef want jij bent vrij. Maar doe het wel verstandig, maak de mensen blij. Dan zul je echt gelukkig zijn. Ja, je hoort ook de koptelefoon in de opname. Zo hard stond hij. Ja. Dat hij dus de microfoon pakte hem ook weer op. Ik zit ook eventjes te kijken naar een kenmerkend instrument in de plaat. Kijken of ik hem makkelijk uit kan toveren. Zit hij hier? Nee. Dit. Dit zat... In heel veel Hazes tracks, volgens mij. De chap-gitaar. Wat is dat? Wij noemen het de afterbeat. Ja. De afterbeat. Ja. En in België is dat dan op de tegentijd. De tegentijd? Dus 1, 2, 3, 4. Beetje de reggae-plek, toch? Ja, maar dan langzaam. Ja, precies. Ja. Een beetje hetzelfde. Ja. Maar dat is ook echt wel een Hazes ding, toch? Ja, Sjaak, mijn collega-producer, helaas overleden... Ja, die stond er bekend om. Die werd overal gevraagd, onder andere, om deze gitaar te spelen, ja. En die is op een gegeven moment overleden. En daarna was er lastig iemand te vinden die dat op diezelfde manier kon. Ik ben er geen tegengekomen. Nee. Ik heb nog met andere gitaristen gewerkt. En fantastisch, maar die ene pik... Nee. Die kon heel goed. Ben ik niet meer tegengekomen. Nee. Een uitspraak van Hazes is... hoe meer mens, hoe meer fans. Hoe meer mens, hoe meer fans. Ja. Hoe dichter je bij jezelf blijft, hoe meer mensen je weet te raken. Nou, dat lijkt me in het geval van Hazes toch wel duidelijk, toch? Ja, dat is zijn kracht. Hij bleef ook heel dicht bij zichzelf. Ja.
Want ook, ik leef mijn leven zoals ik dat leef. Ik bemoei me toch ook niet met een ander. Nee, ja. Ja, dat is een hele mooie. Ik heb hier nog een... ik vind persoonlijk de mooiste zin. Ja, dat, tenminste, komen bij mij de tranen of het kippenvel. Het moment dat die... Kijk, dan moet ik even de juiste aanzetten hier. Kleine jongen, als jij dan later groot bent, dan is je vader er misschien niet meer. Vertel dan aan je eigen kinderen de wijze lessen van je ouwe. Die tekst, ik vind dat het mooiste stukje tekst van het hele liedje. Dat laatste stuk. Nee, van nee, maar dat, je ouwe heer. Oh ja, ja. Dat omgedraaide, opeens... is het je vader die tegen je spreekt? Ja. Puzzelen en nog meer schrijven, weggooien. Die is toch beter. Dat nog eerst naar voren. Nee, als dat pas daarna komt, dan is het... Ja, ja, dat is echt het verhaal op de ultieme manier vertellen. Ja. Waardoor het ultiem als kippenvel binnenkomt. Ja. Ja. Zijn er nog meer vragen uit de zaal? Wil je nog iets weten? De mannen zijn nu bij elkaar. Of hebben we werkelijk alles besproken hier? Dat zou natuurlijk ook kunnen. Ik zat mezelf af te vragen. Wat ook zo gek is, ik had helemaal niet zo'n leuke vader. En voor mij werkt dat liedje niet zozeer voor mij die tegen mijn zoon praat. Ik heb toevallig ook nog een zoon. Maar het gaat meer dat ik er geëmotioneerd door raak. Ik denk, had mijn vader ooit maar iets in die richting aan mij gezegd. Ja. Nooit gebeurd. Nee. Dus ik vind dat is heel aangrijpend, hoor. Dus meer multi-interpretabel kan je hem eigenlijk bijna niet maken. Hoe echter, hoe meer op meer lagen, dus ook weer Erik. Het komt aan, bij mij komt aan alle kanten binnen. Ja. Frontaal, in je hersenstal, alles. Dus het is echt... daarom is die muziek is wel geweldig. Dus, ja. Dit is ook het favoriete lied van Louis van Gaal en van Koeman. Echt waar? Ja, ook zoiets. Tegen Polen. Ja. Wauw. Laagje voor laag nog één keer opbouwen. Dan begin ik weer even bij het begin. De bas erbij. Er is zo weinig tijd, dus leef als jij bent vrij. Nee? Maar doe het wel verstandig, maak je mensen blij. Dank jullie wel voor de mooie verhalen achter deze waanzinnige classic. Ja, dankjewel. NPO Radio 2.